vroeger. Mijn zuster las dat zien aan, die moet je story en ik de Donald Duck. Mijn voetje was in de bouw aan het zwaard, vuil en braag met een Volkswagenbus. Moetje was een fulltime huisvrouw, wat van dogen de dag nooit meer lukt. Als gezin soms zit te eten na het zoveel, zonder dat de televisie aan wordt drukt. Alles als in ritme, het leven was voorspelbaar. Alles was voorspelbaar. Mie moet je haar alle dag van de bij, de kano's de winkelen print stond. Radio in de keukenantenne op dak en ik haar had ziet een buusdouw op zak. Lotte ging mijn zuster naar de MAVO, voor ons was dat zo'n HAVO plus. Ze kreeg hoge cijfers op het tekening, omdat hij voor het teken deed dus ja. Alles was voorspelbaar. Alles als in ritme, het leven was voorspelbaar. Mos naar de LTS, maar dat was niks voor mij. Begon te puben tot ik licht zag. Iron Maiden, Metallica, Slayer. Mijn eerste tattoo en moedje voor van slag. Alles als in ritme, het leven was voorspelbaar. Alles als in ritme, het leven was voorspelbaar. Ja. Met weg op de brommer op een politiebureau. Mijn voetje kwam me altijd hol. En zotteraars keek die met z'n allen naar de weekendquiz. Met cola, met worst en puderchips en zundels. Geheime kutzendermuziek in de geur van soep. En carbonade-mix. Alles was voorspelbaar. Alles als in ritme, het leven was voorspelbaar. Alles was voorspelbaar. Alles als in ritme, het leven was voorspelbaar. Alles als in ritme, het leven was voorspelbaar. Ja, leven maar zijn eigen ritme nou zonder haat. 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 Schiet hoor nou, Olaf. Een kippenvel momentje. Ja, was waar? Ja, Ik vond het mooi. Is dat gauw verwoord? hartstikke mooi. Ja, nou, dit was ook wel, want jullie aan te beide over, en daar ben ik het wel mee eens van. Teksten van een ander, dat is al stoer. Maar als ik, want ik speel ook, zing ook het luister mijn eigen tekst, maar als ik wat heb en door ik denk, ja, dat herken ik allemaal wel, dan duw ik er ook wel wat meer. Dit is alleen nog maar herkenning. Deze tekst en met dat filmpje erbij. Elke vrouw van met me op, zo was het ook. Ja. Daniel daar ook verwoord. Zo was het ook precies. Ik heb zelf ook zo'n nummer geschreven. Hij even terug. En dan is dat meer van hoe de tegenwoordige tijd terug wil het winst hebben over waar het verleden was, wel? Ja. In deze tijd is zo gejoogd en zo jachtig. En Ja. wel vrouwen waren gewoon, je trok je stevig aan. En je ging spullen met maar zo. En alles was gewoon. Ja. Op Bezuik, dat vind ik een heel mooi gedicht. Ik zag het Bult Gedichtkanaal op Diedeldom staan. En ook een van die gedichten was dus op Bezuik. Ja, dat is nou lollen, ja. Maar dat is toch een heel ander gedicht waarin, of heel anders, maar dat is aanpast. Ja, klopt. Waarom? Omdat ik hem in een ik-vorm geschreven heb. Ja. En daar ben ik denk van, maar dat is nooit wat ik zelf beleefd heb, maar zoals ik het zag. Dus ik moet een beschrijving maken van wat ik zag. Ja. Dat kan wel in dik voor, maar het gaat over die man en vrouw. Het gaat over een man en zijn vrouw die zo dement. Die zit een loos te vozen, zeg maar. Ja. Dat probeer ik een beetje te omschrijven. Ja. En Ja. Zeg maar hoor. Wil jij eens verder hoor? Op Bezuik. In Zwiegen hoor hij uw stem. Uit een ver verleden en van de ogen een jong wichtje met glinsterende ogen, al een vuile holder.
aan een rolstoelen bon. Zonder erkenning. Geen naam. Dat is ze vergeten. Wanneer hij zijn hand op buiten legt. Kijken ze met zijn boy uit rond. Terug in de tijd. Stief tegen de andere aan. Dat vind ik ontzettend mooi. Ja. Nou, dankjewel. Ja. Jan, Ja, wie heeft nog een nummer van die? En, want ik vraag die van, nou, wat is nou die favoriete nummer? En toen zei ze, waarom medium? dan heb ik de favoriet. Ja, nou ja, dat zei ze toe. Ik vind het al een mooi nummer. Nou, oké, nou, dat... Wat is er nou het verschil, ja? Oké, dan meteen van Nijs. Jan, doe best medium. Vind je een heel mooi nummer. Waarom Ja, vind je dat zo'n mooi mijn nummer? favoriet nummer was. Oké, Nou, mooi. ja. Jan, die favoriete nummer is ook een heel mooi nummer. Is een medium. Waarom? Ja, medium is gewoon een nummer die we elke repetitie over speelt met jong. En normaal gesproken, dat nummer is 5 minuten na, maar als je op een repetitie speelt, dan spelen we jong 12, 13, 14, 15, 16, 16 minuten. Nummer wat was ja. Omdat je kunt iedere keer weer aanspelen op andere toon. En het valt gewoon hartstikke hard als we dit nummer spelen. Dit is een van ons mooiste nummers dat we ooit mocht hebben. Vind ik. Ja, en textueel dan? Textueel is het ja, dat is ook weer zoiets. Dit nummer heb ik geschreven door aanleiding dat ik s'nachts voor televisie zat. Kon ik zit voor televisie, dus waar dat zat. En er kwam een hele horde van dat soort vrouwen, die kwamen voorbij, van die waarzeggers en mensen die ook nog inbeelden, dan kijk ik het al niet bij. Ja. En we gaan daar achteraan gewoon, maar zo'n half uur kijken, dus dan heb je gewoon stiling en dood te verwild. En ik haag me aan naar voren. Ja. En dan kwam ze ook weer op dat vrouwen van net, sloeg er allemaal op aan. Die vrouwen was echt kostwinning, weet je wel. Ja. Dan ging je met een kermis of met een circus en dan ging je met een tent en een bal. En dit gaat alleen maar om pure volksverleggen, dat dan ook wel. Maar dat kan ik wel hebben. Ja. Maar met dit, voor televisie, ik denk het is pure volksverleggerij. Breng me een medium, kom aan op mijn vrouw. In het hier normaal zweef, geen last op schouders droog. Som het overleven, mijn wit gescheiden kaf en kool. Al helder kiet, zo'n open euroboor. Is het een thee of is het een dee? Is het een man of is het een vrouw? Leg je geest hier te lusten en vlug van alles hier om je touw. En als in een bliksemschicht verscheen live stemmen, dan is er 400 ex-BTW te steunen op dit nummer. Schud de hoed maar. Schud de hoed maar. En ik haal overal wat ik maar ken, uit getreurd en kop ervoor. Mijn haven kan gestrolde worden, je loopt maar weer tot deur. Mag ik je een amulet aanboden, voor je zere reur? Of een put vol vlademoest in, voor het gerochel en gekeur. Een noodstroolt je meer of minder, teksten bij volle mond. En wees nooit bevreesd, mijn vriend, bijzonder mooi en achter die stond. En boerenkoos kijkt
Peter en Monica met knol. Ik trok van elke keer meer, van elke stad tot stad. Waarbij om te overleven, kinderen moesten je klaar rondgaan. De teuvertron van tegenwoordig, dat al doen op televisie. Zonder woorden, bol, een knol of een dikke provisie. Dus wees beducht en bedacht, voordat je het weet met de otter. Want het leven is nou helemaal nooit zo, als in film van Harry Potter. Ga de hoed man, laat je appel nooit vernieuwen. Iets van de begin vind dat volk en een dronk uit de deur. Schijn de hoed man, laat je appel nooit vernieuwen. Iets van de begin vind dat volk en een dronk uit de deur. De deur. Stuur ze maar de deur. En wil ik ze nooit meer zo. Nee, ik wil ze nooit meer. Schijn de hoed man, laat je appel nooit vernieuwen. Iets van de begin vind dat volk en een dronk uit de deur. Schijn de hoed man, laat je appel nooit vernieuwen. Iets van de begin vind dat volk en een dronk uit de deur.